Prachtig, net die blauwe lucht, de zinnen erbij en hij het gevoel is het zimmer. Dan voelt het warm aan en dan voelt het zelfs warmer aan dan de temperatuur aan jou. Maar dat kwam je ik omdat er net al te volle wind stier. Joen en vannacht. Een nacht met eerst wel bewolking, maar ik flink opklarings. De meeste opklarings in het kust- en waardgebied. En die bewolking die verdwijnt stadig gewoon ik meer de provincie. Dus wordt het oeral vrij helder letter vannacht. Temperaturen zien er wel graden. Een net al te sterke wind, zwak of matig, uit noord-noordoostwaai. Ja, en dan morgen. De zinnen is er flink bij, mensen. En we hebben op een nieuwe dag een protozinnen dus. Ik wil eens even wat bewolking. En een temperatuur tussen de 18 en de 20 graden. Eerst is het nog vrij rustig waar. De wind komt uit noord-noordoostwaai. Met die letter in het kustenwaardgebied vrij krachtig worden. Ik krijg jou rond 5. En dan heb ik wat verkwolling vanuit zee. Want dan komt die wind meer vanuit dat koude zeewater. En dat zeewater had een temperatuur om er bij de 13 of de 14 graden heen. We zorgen vooruit. Toonsje, een volle simmerdag, 22 of 23 graden simmerwarmte. Maar ik een zoel karakter met een zuidelijke wind. Wat een verschil dan. En let erop het dag, de Rijn en tongerbuien. Dat kan in de rin van de middag wezen, kan in de uitheid wezen of ik pas in de nacht. En dan zetten we terug naar vreed en sneeuwen. Dan gaan die temperaturen toch wat waarom, richting 18, 19 graden. De wind gaat ik om naar het zuidwesten en het westen, wordt sterker. En we hebben nog een aantal buien en buikers. Maar de zinnen is er deze dagen. Ik wil bij, we moeten morgen maar weer even in het waarsjen.